Dag 4 van uw roadtrip door Friesland. En we kroepen omheen. We komen uit vlakbij Dokkum in Nijewier-Wetses. Dit is Summer in Friesland. Wat ben we mooi voor het net. Nijewier-Wetses het zelfs een haventje. Dat wist ik dan nog net. Maar daar jip het Willemien. Ik hoop net te letterlijk, want dan gaat de kop onder. Ik moet juist naar binnen in de oude bakkerij. Het is een kruip-sluip gebeuren. Je bent dan in je huishouden? Ja, je bent heid en mem. Vaak 4 of 4 ben. Dus je sliept er ook boven. Heel bijzonder. Ik kan me net voorstellen. Hey. Dat dadelijk zal je. Maar eerst praat Sietske bij hoe we hier nou precies binnen. Welkom hier aan de Nijewier-Wetses. We staan hier bij de historische terp van Nijewier. Dit is het van het dorp? Ja, dit is het hert van het dorp. Ja, prachtige paadjes eromheen. Ja, het linepaad, helemaal linebjemmen. Ja, echt nog authentiek. Wat voor dorp is Nijewier-Wetses? Nou, dat hebben we de hele week al jet bij Omroep Friesland. Maar ook hier, de Mienskip. Heel belangrijk. Ja, mooi elkaar. En wil je net mooi doen, echt prima. Maar wil je wel mooi doen, van harte welkom. Hoeveel inwoners stelt het dorp? Nijewier 350 en Wetses 50. En wat is nou echt karakteristiek voor de mentaliteit? Ik denk mooi elkaar de schouders eronder zetten. Ja, hè? Ja. Schouders eronder en handen uit de mouwen. Alsjeblieft. En daar zitten we, aan het taart. Wij kennen de taart eten, Wij kennen de taart eten. Van het dorpstuin. Van het dorpstuin. Maak het rode vrouwje van het dorpstuin. En dat is een voorbeeld van marmerkoor. Mooi elkaar de schouders eronder. Ja. Dit is het product wat oorblijft van de gezellige jongetjes die het hier hebben. Want wat is het verhaal van het dorpstuin? De vrouwen die wonen graag een dorpstuin, hebben iets op permacultuur. Ze hebben een aantal vrouwen bij elkaar. Toen moest er natuurlijk een stukje groen worden. Nou, dit is een prachtig plak, hè, midden in het dorp. Een periode wie het moeilijk om de kabels verkocht te krijgen. Ja. Toen mochten zij van de gemeente hier hun tuin opdwaan. Nou, zie je het resultaat. En dit is net alleen nog tuin, dit is ook wat ze ervan maken. Dat ze ik maar mensen uitnodigen om te eten? Of? Ja, ze hebben vanuit deze tuin had die vrouwen betocht. Wij willen wat doen van de eenzame ouderen uit het dorp. Of sowieso de ouderen die het net moeilijk, maar makkelijk meer ergens komen kunnen. En dan doen ze eten maar een praatje. Dan doen ze bij een relatiesysteem eten bij mensen. En dan worden die oudere mensen in de wattenlijn. Ik denk, maar deze zelfs maken crème de kasses van zwarte baai in het eigen dorpstuin. Ik geniet lekker om de taart. Ik heb wel een goede taak uitzag deze week. En dan kan Willem de kanoën in het haventje. Ik hoop dat hij droeg gaat. Even pro, ja, dit zo. Het haventje heeft eigenlijk zijn hele historie. Dat verhaal is eigenlijk in de loop der tijd dat wat verdween. Zelfs mensen wisten niet eens meer dat het haventje weer. Dus wij zijn van nou, dat moeten we zichtbaar maken. En nou ja, zo is het idee ontstond om het vroegere weer een beetje in beeld te brengen, maar wel maar een modern jaske. Echt heel leuk om te zien dat het dorp en vooral heel veel jeugd, die vindt het geweldig wat we aan het doen zijn en die hebben een spontane onbeen om te helpen. Het onlezen van de kade op naar de Boldersring, daar helpt de hele meenschap mij hier uit het dorp. Hier in het dorp is het hartstikke leuk en noffelijk om te waaien. Ik waai nou 6 hier zelf hier in het dorp. Maar ja, het viel al bijna heel langer en ja, ik dat heel goed. Nou Peter, ik heb zo'n goed met. Ja. Maar dan moet ik hetzelfde geen muziekje. En wat is de truc? De truc? Nou, de truc is gewoon rustig blijven peddelen, om en om. Die peddel heen en weer bewegen en dan komt het helemaal goed. Ben je nog? Mooi net, Nijewier.
Nou, dat wie Willem vanuit het Havensie. Het Havensie wat er ik kwam is met help van het DOM-project. Ja, Dorpenontwikkelingsmaatschappij. Dat is een initiatief van de gemeente Noord-Eerst-Friesland. Als dorp hebben we ons daarvoor aangemeld. We moesten daar ook wel wat verdwaan. We hebben een pitchdien, een toneelstukje opgevoerd. En toen ben we uitgekozen. Dat betekent dat wij vanuit de gemeente yield krijgen om dingen in gang te zetten. Zij betalen het net voor ons, maar er is wel yield, zodat wij een architect, een project, van alles inhuren kunnen om het voor elkaar te krijgen. Want we zijn nu in Wetses. We zijn nu in Wetses. Het wordt je behoorlijk. Ja. Want wat is hier? In Wetses zijn ze bezig om dit paad, waar we nu op rennen, in ere te herstellen. Want het is een oud paard? Ja, een historisch wandelpaad dat rent om Wetses heen. Oké, en dat kan ik maar helpen van dat DOM-project. Ja. Echt prachtig, hè? Dat sjerken. Just. Daar komt het op uit of daar gaat hij omheen? Ja, daar gaat er zo omheen. Ja. Heb ik toch even een indruk van Wetses gekregen? Jazeker, die Mooi. hier bij ons. Ja, dank u wel. Dan verliet ik Wetses, ging ik weer verronden naar je wier om daar binnen te zien bij de oudbakker. Dit paadje is in elk geval vol online. Binnen zien bij Walda, de oudbakker. Dat is wel leuk, hè, dit? Nou, goeie. Nou, goeiemorgen. Kom er maar in. Leuk. Daar doen we het voor. Tegen. Nou, welkom in het huis van familie Walda. Aandangsbakkerij, kleermakerij, schoonmakerij, boerderij. Al hier in dit gebouw. Al hier in dit gebouw. Dat is hier gebeurd. En waar ben we hier? We zijn hier in de winkel. Dit was vroeger de winkel van de bakkerij. Hier waren dus producten verkocht. Wat kun je zien van de oudbakkerij? Nou, ik kan er wel even herinneren. Kom maar mee. Nou, hier, dit is de bakkerij. Werd vroeger bakbaar. En je zien, het is net een moderne bakkerij. Het werd nooit in die tijd werd wel een moderne bakkerij. Het werd nog een oven die zit op steen. Dit is de oude oven. Dit is de oude oven. En in hele vroegere tijden was het stookt met turf. Waar dan omgebracht via het haventje. Welke tijd heb je dat die bakkerijen ziet? Dat is, het ziet je al in 1933. Mijn paak is gekomen in 1933. En daarna is, hebben we hier zitten tot 1987 ongeveer. Toen ben we gestopt. Ja. Toen is hij gestopt. Want hij kon voor de oorsprong. Ja, want je hebt wie de bakker? Ja, u zei wie de bakker. Mijn omke wie bakker. Die is later huishoort bakker worden. Mijn paak wie bakker. Ik ben ook nog bakker geweest. Ik doe nog ook wat anders. Maar het had je 4 generaties had je bakt. Dus. En kun je nog wat zien van hoe jouw sprutsen, dat je jouw huishouding ziet? Zeker weten. Dit was dus de bakkerij. We gaan weer even naar zo'n zetten. Het is een kruip-sluip gebeuren hier. Je bent er dan in je huishouding? Ja, je bent hij en mem. Vaak 4 of 4 ben. Dus we sliepen er ook wel boven. Heel bijzonder. Ik kan me het voorstellen. Nee, eigenlijk. Goed, wij bakken je vroeger. Hè. En, Ja? Ja, en dit was je hoeske. Ja, geweldig. Goed plak om te wezen. Zeker dat. Maar hey, goede herinneringen. Mooi. Ja. Ja, leuk dat we een hele exhibitie daarvan mogen. Ja, graag niet. Dank u wel. Ja. Dit was Simmer in Friesland vanuit Nijenwier Wetses. Morgen een nieuwe aflevering en dan vanuit de Rottevallen. Moet dan.